Strek. Pak dat. Pak dat. Pak dat. Nou ja, mijn kind altijd. Deel. Ja. Oh, wat een stoere baby. 50 euro zet, dat is die. Ja. Meisje? Zal ik die pakken? Ja. Maar is dat zo'n horentje pakken? Ja, mijn is net zo heel... Nee. Goedemorgen, een nieuwe vlog. Ik zit er nog even wat wasjes smieten en dan hel ik zaak op, want die is om 12 uur al vrij. Dus dat is wel lekker, maar dan moet alles even wat flatter. En Ildo is in Burgum en ik zoek te mijn zaken even naar Burgum. Dan eten we even bij opa en Beppe. En in Burgum wil ik nog even bij de bandjes even struinen. Ik mag nog wat boodschapjes doen, dus zien we daar even. Dus weer hartstikke heerlijk mooi waar. Dus ik ga de korte klein lekker doen. Hey, ren je met mij? Vergeet je hem net te abonneren en een blauwtje kom heet hij. Toppie. Oh jongens, uw zwembadje ziet er een beetje beteuteren uit. Ik weet nou net als ik boeken heb van de schildjermaat of dat het gewoon door de warmtekamer is. De dokken zitten nog vol op. Dus dat kan het net wezen. Maar nou ja, ik hoop je dat ik hem nog weer meidje ken. Want het is alles wel waar om lekker te zwemmen. Dus maar Jelke maar even leven als je het misschien even checken wat er ergens lekker is of zo. Maar misschien komt het ook wel door de warmte dat het plastic hem uitzet is. Want dat denk ik. Hoor, een beetje beide lijken. Dan een kinder voor in de kliko. Hey Boeke. Hey jongen. Kiet de krekt even horen hoe het zwembad. Hey. Hast toen net hier toch? Nee, dat hast toen net hier, nee. Ik vond het wel heel leuk, hè, toen we in het wetter waren. Dan is maar een beetje wetter, ja. Dat had ik net door met deze hitte. Strek. Pak dat. Pak dat. Pak dat. Pak maar. Pak maar. Is dat leuk? Het is spannend, hè? Doei Boeken, wat haast. Haast jongen. Doei doei. Zaak is weer voor squallen hoor. Weet ik waarom squallen? Ja. Ga maar mee moeten wat of zo. Ja. Maar ik roep zongen. Maar ik roep zo'n wortel? Want ik roep eigenlijk op kamp en meester Aten van hun groep die mij. Ja, en van mij juf Wiek ook mij op kamp. Ja. Dus nog een juf Marieke. Maar die is er altijd even. Oh, dus op deze dag je dit erop. Ja. Dan mag je toch aan op reis als toen in groep 8 zit. Hey. Ja. Dat is wel leuk. Maar dat hoor ik gelukkig nog even. Maar dan mist mij wie wel. Dan missen we echt heel goed. Vrije dagen. Dat ken ik net. En mist u mij dan eigenlijk? Ja. Oh, gelukkig. Ik denk, je zei dan nee. En Ildo? 2 dagen voort. Ah, wel leuk. En hij heeft En Heid. gewoon met voet. De hoest nooit met voet, hè? Dan is het wat grutter, hè? Ja. Ja. Misschien ben je dan wel blij dat je even voor het kist hebt. Maar al die vriendjes. Dan is het al volle grutter. Dan is het nog grutter als hij zit zijn tijd. Echt? Ja, die zit in groep zo. En deze bandjes bij van groep 8, toch? Ja. Ja. Maar dan hun vindt alweer grutter. Ja, die zit al op een grutterskwallen, hè? Ze is er dan in groep. Ja. Ja, maar daar hebben we een plakje met skaat en zaak. Nee. Nee. Maar ik ben wel een smat. Die juf die smat of mem die van? Mem hier. Ja, mem die van. Nee, ik denk misschien dat de juf die nanker die smat. En mem smat je elke man in, hè? En op het vierde dan zit het altijd in de tas. Trouw neemt altijd van zeker niet in de tas. Zeker. Goed is maar. Dat weet ik net niet eens. Nee, net in die tas, in Hilde haar tas. Als je bijvoorbeeld naar Beppe gaat of naar opa. Er zit altijd zonnebrand in de tas. Mem kan ik wel niet zien in die tas, hoor, maar ik denk dat de squallen als smast het dan het is, hoor. Soms wel. We zijn in Burgum. Paul met mij? Ja. Nee? Oké. Nou, dan gaan we. Yes. Blijf. Dat is wat. Hey Frannes. Hey Frannes. Ah, goeiemorgen. Red niet naar buiten, dan. Had ze zin in wat? Ja, dat is wat. Nou, gelukkig, met midden. Yay! Shit, het is elke dag dan scoort Beppe 3 uur. Dit is van sneur 12 en snij 3 juni. Er zit op elke vogel chattert naar het zijn bek is. Oh. Maar mam, jullie bent van 15.
Ja. Ach, wat leuk dit. Het roen naar de ei met Beppe, alles wie haar te volle. De ene naar de oren stuurde ze bij het bed bij. En ting erom, biedt ze paketaar aan, ze werd op het hof. Bij mij de klok net plet. Ik wil geen gebongel aan de kop. Oh, machtig. Ja, die is leuk. Frieske spreukkalender. Wat staat hierop? Bitterbal. Een lilke cheerstuit, citrientje, sterk eers en de redenstik. Nou, lekker riep jongens. Lekkere bitterballen. Oeh, en lekker worst. Dan gaan we vast even wat spulje laden. Dan gaan we Saarburgum nog even in zaken. Zo, alles zit erin. De step. Oh ja. Oh ja, die trek nog even in. Zullen we die bij Ildodel zetten dan? En dan doe ik erin? Ja. Ja. Nou, zullen we eens passen tot het past? Nou, ik heb mijn wagen volgeladen met een step en een kinderwagen. En een jonkje, en een famke, en een memke. Wie haal je Hildo op, jong? En een zinnebril. Nee. En een... Bennewijn. Bennewijn. En Tos. Ja, wie haal je Hildo op, jong? Bravo. Heel fijn. Zat het nou beter, joh? Nou best wel kwijt zagen. Voorzichtig, stikkelwijtjes. Ja. Oh, wat een stoere baby. Dat is mooi. Nou, dit nou. Wat doet zaken nou, hè? Wie komt weer op een Beppewij? Ja, we zwemmen open, Beppe. Doei, doei. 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 En we gaan nou even lekker winkelen. Goed ietsje. Ja, kom maar. Stek maar op. We gaan hier aan tussen terug, maar een goed uitje bij elke dik. Al je auto's hier. Dit is de koe. Zo, er komt al een auto voor jou. Dus ik ga je maar op een parkeerplakje even staan. Oké. Wacht weer even. Frikandel. Nou, ga maar door de dik. Kun je dat snel? Ja. Oh, die green zit los. Ja, wat al heel los. Doe ze maar op. Dus wat al hier op dagbesteding maken, hè? Die mensen komen hier op te werken en de meid zit al hier met de hand. Maar zo, die is net even green. Nou, dat is wel mooi kleurd, hè? Ja. En een mooie panter erop. Mooi paard. Leuk? Nou, voorzichtig. Gaan we naar beneden, Hilda? Dit is mooi. Dan gaan we lekker iets naar je view en dan krijg je dan aan een ijsko, ja? Want wat staat hierop? Verschil. In de vorige keer al beloofd, hè? Verschil. Zo, 50 eurocent hier met me, hè? Yeah. 4 euro. Kun ik me opnemen? En dat is een milkshake. Maar doen we samen, toch? Doen we eerst badskip naar je. Ja. Is dat goed te wat zaken? Ja. Even shit. Mijn licentie in de boezen die. 50 eurocent, dat is die. Ja. Ijsje? Zal ik die maar pakken? Ja. Maar is dat zo'n horentje pakken? Oh ja, is het horentje? Ja. Plaats het horentje zit er. Ja. Ja. En dan die erin. Geel erin. Druk de kop kort in. Deze? Ja. Nou goed, die. Oh, wat mooi. Is jij dan? Ach, jongen, jongen. Ja, pak hem maar. Nou, proost, is het lekker? Lekker? Ja, hebben we die bij. Zaak zit lekker te smikkelen van ons in ijskou. En ik zal de auto even inpakken. Die trekt nog eens. Ja, hé. Zo ongeveer. Nou, ik hem al. Lekker man. Nou, maar dit waren mij even goed ijsje aan, hè? Zo, mem is net zo heel... Nee. Met nog snel. Dank je wel, Pop. Alsjeblieft. Men vindt eigenlijk altijd wetrijsjes heel lekker. En altijd heetbaar is. De vissoft is heel lekker, hè? En van die dikke chocolade magnums. Dat is echt die favoriet, hè? Nou gaan we naar huis. Ja. En dan ga ik eerst nog even lekker in het zwembadje. Of even die Beppe. Ook zwembad. In uw zwembad. Ga je opblazen. Zie je hem bij mij te kennen. Hoop je wel. En dan gaan we vanmiddag nog weer trainen voor voetbal. Ja, dat gaan we nog.
Dus we gaan nog even lekker genieten van het mooie waar. Hey, ik zou zeggen... Voer dit een leuke vlog. Abonneer je. Er zet een blauwtje op mij. En je net het chillen op de downloaden. En wat er zo voor. Juist, dus abonneer je, blauwtje omheen en het chillen en downloaden voor die tablet als telefoon. Hey, tot de nieuwe chatsvlog! Hoi! Hoi!